Elke familie heeft een ander dagelijks ritme, maar elke familie heeft ook een vaste volgorde. Zo ziet een typische dag bij ons eruit. Hoe ziet jouw familiedag eruit? Hallo en welkom bij onze podcast. Fijn dat je er vandaag bij bent. Ik ben Marcus. Ook hallo van mij, ik ben Lotte. Vandaag praten we over iets heel alledaags, maar ook heel belangrijk: het familieleven. Familie klinkt vaak groot. Toch bestaat het uit veel kleine momenten. Uit de ochtend, het eten, de chaos, maar ook uit nabijheid en routine. Daarover willen we vandaag praten. Ja, bijna iedereen kent zulke situaties, of je nu met kinderen, partner, ouders of huisgenoten woont. Dit zijn momenten waarin taal heel natuurlijk verschijnt. Je praat over tijd, eten, plannen, gevoelens. Alles is heel normaal. Juist daarom is het familieleven een mooi thema om Nederlands te horen en te begrijpen. De woorden zijn vertrouwd, de scènes makkelijk voor te stellen. Laten we met de ochtend beginnen. De ochtend zegt vaak al veel over de dag. Oh ja? Bij ons start de ochtend zelden stil. Mijn dochter is mijn wekker. Soms roept ze, soms zingt ze. Dat is chaotisch, maar ook heel levendig. Dat klinkt als veel energie. Bij mij is het rustiger. Mijn wekker gaat en ik heb even nodig om wakker te worden. 2 minuten blijven liggen, dan opstaan. Dat bewonder ik. Ik heb meestal iets langer nodig. Maar dan komt de koffie en alles wordt beter. Bij mij is het thee. Groene thee, heel rustig. Ik drink hem bij het raam en kijk even naar buiten. Dat is mijn moment. Zulke kleine rituelen helpen. Daarna start de drukte. Ontbijt maken, broodrommels vullen, kijken wie wanneer weg moet. Precies. Door de week gaat alles sneller. In het weekend is het relaxter. Dan is er meer tijd voor een gezamenlijk ontbijt. We zitten dan vaak heel even samen. 5 minuten, niet langer, maar die tijd voelt waardevol voordat iedereen vertrekt. Dat herken ik. Deze korte, rustige momenten geven energie voor de dag. Daarna wordt er vaak gepland. Wie brengt wie waarheen? Wie doet boodschappen? Wie denkt aan het afval? Familie betekent ook plannen. Ja, veel rollen komen samen. Ouders, kinderen, partners, soms ook huisgenoten. Iedereen heeft taken. En soms lukt alles, soms niet. Dan wordt er gelachen, soms ook geïrriteerd gekeken. Dat hoort erbij. Juist dat maakt het dagelijks leven echt. Niet perfect, maar levendig. Ik vind juist deze kleine scènes typisch voor familie. Niet de grote gebeurtenissen, maar het dagelijkse samen zijn. En daarover willen we vandaag verder praten. Over eten, avonden, kleine conflicten en mooie gewoontes. De ochtend was nog maar het begin. Laten we samen verder door de dag gaan. Nu zijn we in de late ochtend aangekomen. Voor mij is dat een interessante tijd in het gezinsleven. De ochtend is voorbij, maar de dag heeft nog veel voor ons. Juist dan zie ik hoeveel dingen tegelijk lopen. Werk, huishouden, gedachten. Op dit uur is structuur extra belangrijk. Ja, dat klopt. Bij ons is de ochtend een moment om te ordenen. Ik ga even zitten, kijk naar mijn lijst en adem 1 keer. Niet alles is familie, niet alles is werk. Meestal is het een mix van beide. Terwijl ik aan afspraken denk, wacht de was en gaat de telefoon. Juist hier beslist vaak of de dag rustig of druk wordt. Dat ken ik goed. Op kantoor of thuis plan ik taken, beantwoord ik mails en bespreek projecten. Dan komt er plots een telefoontje uit de woning. De vaatwasser maakt lawaai, iets werkt niet. Dan moet ik opnieuw denken en herplannen.
Die momenten tonen mij hoe belangrijk flexibiliteit is. Flexibiliteit is echt een sleutelwoord. Daarom helpt bij ons een simpel weekplan. Het hangt op de koelkast en laat zien wie wat doet. Geen druk, alleen richting. Voor de kinderen is dat ook spannend. Ze lezen de taken, praten erover en leren terloops nieuwe woorden. Taal hoort gewoon bij het dagelijks leven. Dat vind ik erg mooi. Bij ons in de woongroep is het vergelijkbaar. We hebben wel een app, maar uiteindelijk telt het gesprek. Als je niet praat, ontstaat chaos. Als je wel praat, ontstaan oplossingen. En soms ook gelach. Oh ja, lachen hoort er echt bij. Vorige week hadden we een discussie over kleine taken. Uiteindelijk lachten we allemaal en werd de sfeer meteen lichter. Dat merken de kinderen ook. Ze leren dat je kunt praten, ook als iets niet perfect gaat. Muziek helpt mij in zulke momenten. Als ik huishoudtaken doe, zet ik muziek aan. Dan wordt schoonmaken bijna een pauze. Beweging, ritme, en opeens is het werk sneller klaar. Bij ons wordt het vaak een kleine familieactie. De kinderen dansen, wij ruimen op. Zo leren ze dat taken ook leuk kunnen zijn. En ze horen terloops Nederlandse woorden en zinnen. Precies. Taal gebeurt niet alleen in een boek. Ze leeft in deze momenten. Bij het plannen, het lachen, het samen doen. Toch zijn er dagen met druk. Je wilt alles goed doen, maar ik leer rustiger te zijn. Perfectie is in het dagelijks leven niet realistisch. Belangrijk is eerlijk plannen en pauzes toestaan. Dat zie ik precies zo. Niet alles hoeft vandaag af. 1 stap per keer is genoeg. Samenvattend zie ik 3 dingen die helpen: praten, plannen en je humor bewaren. En kleine routines die houvast geven zonder te knellen. Zo blijft het gezinsleven levendig en duidelijk. Nu komen we bij een heel levendig deel van het gezinsleven: communicatie. Voor mij is dit het gebied waar op 1 dag alles gebeurt. Praten, luisteren, misverstaan, lachen, soms ruzie maken en weer goed maken. Vaak begint dat al bij de lunch. Ja, dat herken ik goed. Aan tafel botsen veel behoeften op elkaar. De een wil vertellen, de volgende wil rustig eten, iemand anders zoekt iets. Stemmen overlappen en ineens beweegt alles in de kamer. Dat is niet altijd makkelijk, maar het hoort erbij. Bij ons gebeuren vaak meerdere dingen tegelijk. Iemand vertelt enthousiast over school, een ander vraagt om zout. Plots merk je dat de sfeer kantelt. Dan is het belangrijk kort te pauzeren. Precies. In zulke momenten helpt bewust ademen mij. 1 keer diep inademen, uitademen. Daarna herhaal ik rustig wat ik wil zeggen of vragen. Dat verandert vaak al de situatie. Dat is een goede manier. Bij ons zie je soms aan het lichaam dat iets niet klopt. Iemand zit stil met gekruiste armen. Dan weet ik, dit gaat niet over kleinigheden. Ik vraag dan rustig, wat stoort je nu? Open vragen zijn heel belangrijk. Ze tonen dat je luistert en wil begrijpen. Niet direct reageren, maar eerst ruimte geven. Humor helpt mij daarnaast erg. Als de spanning stijgt, probeer ik die speels te breken. Een klein woordspel, een overdreven rol, een gekke zin. Vaak is dat al genoeg om iedereen te laten glimlachen. Humor werkt verrassend sterk. Bij ons helpt het vooral met kinderen. Eens wilde mijn zoon echt geen groente eten. Ik tekende met de saus een klein gezicht op het bord. De sfeer veranderde meteen. Hij moest lachen en proefde toch een hap. Dat is creatief. En het laat zien dat communicatie niet alleen woorden is. Mimiek, gebaren, toon, dat telt allemaal. Toch zijn er momenten waarin humor niet genoeg is. Dan is een pauze belangrijk.
Iedereen gaat even naar een andere kamer. Afstand helpt om gedachten te ordenen. Dat zie ik ook zo. Na een pauze kun je duidelijker spreken. Dan helpt mij een eenvoudige zin. Ik zie dat je nu boos bent. Laten we later praten. Deze zin erkent het gevoel zonder druk te geven. Dat is heel waardevol. Gevoelens benoemen zonder te oordelen. Dat geeft veiligheid. En dan zijn er die typische missers in het gezinsleven. Kleine fouten die in het moment stress geven, maar later verhalen worden. Oh ja. Eens nam mijn man de verkeerde schooltas mee naar huis. Pas bij het openen van de broodtrommel merkten we het. De kinderen lachten zo hard dat ze haast niet konden praten. Dat soort momenten blijft hangen. Bij mij was het een kookpoging. Ik zette rijst op en vergat het water. De pan rookte en het alarm ging af. Sindsdien heeft die rijst bij ons een eigen naam. Precies dat bedoel ik. Fouten gebeuren. Als we erom kunnen lachen, verliezen ze hun zwaarte. Communicatie in het gezinsleven betekent voor mij 3 dingen. Stel vragen in plaats van verwijten. Sta pauzes toe. Bewaar je humor. En accepteer dat niet elke dag rustig is. Belangrijk is hoe we met elkaar omgaan. Zo blijft de familie in gesprek, ook als het soms hobbelt. En juist dat maakt haar levendig en sterk. We hebben net veel over lachen en levendige momenten gesproken. Nu wil ik bewust langzamer worden. Het gaat om rust. Om de stille tijden in het gezin, die we vaak missen, maar die veel kracht geven. Ja, deze momenten zijn niet luid, niet spectaculair. Maar ze zijn wel belangrijk. Bij ons ontstaan ze soms vanzelf. We zitten allemaal in de woonkamer, maar ieder doet iets anders. Mijn man leest de krant, de kinderen tekenen of bouwen en ik borduur een klein patroon. Niemand praat. Je hoort alleen papier, potloden, adem. Die stilte voelt warm. Dat klinkt heel vredig. Bij mij ontstaan zulke momenten vaak in de middag. Als het licht zachter wordt en door het raam valt. Dan ga ik in de stoel zitten, maak een kruidenthee en kijk gewoon naar buiten. Geen mobiel, geen muziek. Alleen het uitzicht en gedachten die langzaam worden. Precies dat bedoel ik. Veel mensen denken dat familie altijd lawaaiig is. Maar stille nabijheid is net zo sterk. Je hoeft niet te praten om verbonden te zijn. Ik herinner me een moment waarop mijn dochter lang tegen mijn been leunde. We zeiden geen woord. Later zei ze alleen: dat was fijn. Toen wist ik, stilte kan nabijheid maken. Dat raakt me. Kinderen voelen rust vaak heel direct, misschien zelfs sterker dan volwassenen. Daarom probeer ik zulke pauzes bewust te beschermen. Soms leg ik een briefje op de keukentafel. Stiltezonen graag. Dat is geen verbod, maar een uitnodiging. Dat is een mooi idee. Bij ons is er een klein ritueel. We hebben een klankschaal. Als ik haar zacht aansla, weten allen, nu wordt het stil. De klank is zacht, bijna magisch. De kinderen vinden dat geweldig. Dat vind ik mooi. Stilte heeft soms een signaal nodig. Niet streng, maar vriendelijk. Ook licht kan helpen. Minder fel licht, minder stemmen. Ja. In de stilte gebeurt iets van binnen. Gedachten komen op, herinneringen, soms ook zorgen. Ik probeer dan niets vast te houden. Ik adem en laat de gedachten voorbij drijven. Blijft iets belangrijk, dan schrijf ik het later op. Dat doe ik net zo. Een klein notitieboek helpt mij om mijn hoofd te legen. Daarna voelt alles helderder. Ik vind ook dat stilte helpt bij conflicten. Als de sfeer gespannen is, doet een korte stille pauze vaak meer dan veel woorden. Absoluut. Even naar het raam, frisse lucht, een paar ademhalingen. Daarna praat je anders.
Vooral 's avonds houd ik van deze rust. In de zomer zit ik vaak in de tuin. De kinderen slapen, de lucht is warm, krekels chirpen. Ik geef bloemen water en hoor het water. In die minuten voel ik dankbaarheid. Bij mij was het vorige winter vergelijkbaar. Dikke sneeuw viel. We stonden bij het raam, niemand sprak. Alles was gedempt. Die 10 minuten veranderden de hele dag. Stilte is als een kleine vakantie midden in de dag. Ja, en ze is overal mogelijk als je haar toelaat. We zijn nu bij de avond aangekomen, mijn favoriete tijd. Voor mij ook. De dag gaat langzaam slapen en wij gaan meeslapen. Hoe begint jullie avondritueel? Om 5:30 roep ik avondeten. Dan komt iedereen uit zijn hoek. Hebben jullie een vast menuplan? Maandag soep, dinsdag pasta, woensdag restjes, donderdag pannenkoeken, vrijdag pizza. Zo weet iedereen het. Dat bespaart discussies. Bij ons kookt altijd degene die als eerste thuis is. Dapper concept. Wat als niemand zin heeft? Dan is er brood met kaas. Simpel, snel, lekker. Niks tegen brood met kaas. De kinderen houden daar ook van. Tijdens het eten vragen we 3 rondes. Wat was vandaag goed? Wat was moeilijk? Wat leren we daarvan? Mooi schema. Iedereen krijgt spreektijd. Ja, zelfs de stille huisgenoot krijgt zo zijn podium. Bij ons vertellen eerst de kinderen, daarna wij ouders. Zo luisteren ze beter naar elkaar. Na het eten komt bij jullie vast opruimen. Klopt. 1 ruimt borden, een ander veegt de tafel, de derde start de vaatwasser. Teamwerk stopt chaos sneller. Precies. Wat doen jullie na het afwassen? We dimmen het licht en steken een kaars aan. Dat geeft het signaal. Nu wordt het rustig. Oh, kaarslicht verandert meteen de sfeer. Dan spelen we soms een kort kaartspel, maximaal 20 minuten. Welke kaarten? Uno of een snel kwartet. Makkelijk, grappig, geen moeilijke regels. Wij lezen vaak samen. Eén leest hardop, de andere luisteren. Welk boek nu? Een kinderthriller. Elke pagina eindigt spannend, perfect om voor te lezen. Onze luisteraars kunnen iets vergelijkbaars proberen. Voorlezen oefent taal en schept nabijheid. Klopt. Na het lezen brengen we de kinderen naar bed. Tanden poetsen, pyjama, nog een kus? En dan? Banktijd? Ja, mijn man en ik gaan met thee op de bank zitten. Soms praten we, soms zwijgen we, alsof in onze rustwolk. Ik ga vaak wandelen, 10 minuten om het blok. De frisse lucht maakt het hoofd helder. Goeie afsluiting. Heb je dan muziek in je oren? Nee, ik hoor de stad stiller. Autobanden op asfalt, verre stemmen. Bijna als een hoorspel van het echte leven. Precies. Thuis terug schrijf ik 3 dingen op waarvoor ik dankbaar ben. Een dankbaarheidsdagboek. Dat adviseer ik vaak aan vrienden. Het sluit de dag positief af. Zelfs op zware dagen vind ik kleine lichtjes. Marcus, zijn er avonden die niet lukken? Natuurlijk. Soms komt er een e-mail die stress geeft of iemand maakt laat nog ruzie. Wat doe je dan? Ik zet een timer. 10 minuten boosheid toestaan, dan bewust stoppen. Klinkt simpel, helpt wel. Goede truc. Wij hebben een resetknop op de koelkast, een rode magneet. Schuift iemand hem omhoog, dan betekent het graag herstart, onderwerp wisselen. Geweldig. Visuele signalen werken sterk, vooral voor kinderen. Onze dochter gebruikt hem vaak als huiswerk mislukte. Zo leert iedereen dat falen oké is en herstart mogelijk is. Precies.
Na zo'n reset ademen we 3 keer diep en gaan verder. Nog een ritueel. De mobiel uit de slaapkamer verbannen. In plaats daarvan een analoge wekker. Ja, blauwlichtvrije zone. Ik lees dan 2 pagina's in een dichtbundel. Gedichten voor het slapen kalmeren de gedachten. Soms schrijf ik zelf ook kleine regels. Niet perfect, maar eerlijk. Misschien horen we hier ooit een Lotte-gedicht. Wie weet. Voor vandaag blijft het privé. Eerlijk. Onze luisteraars kunnen ook creatief zijn. Tekenen, schrijven, zachte muziek. Of gewoon de dag in je hoofd doorlopen en loslaten. Loslaten is het sleutelwoord van de avond. Marcus, ik merk dat zelfs onze stemmen nu zakken. Ja, de avond trekt ons omlaag in de ontspanning. Misschien zitten sommige luisteraars al in bed, licht bijna uit. Dan wensen we hun nu al zoete dromen, maar we blijven nog even hier. Precies. Een laatste blik op de dag. We hebben gewerkt, gelachen, geruzied, geademd, geleerd en nu rusten we. Een complete cirkel. Familie betekent tegelijk beweging en houvast. Een mooie gedachte. Dank je. Daarmee leid ik zachtjes het einde van onze aflevering in. Nog niet helemaal, we hebben zo jouw samenvatting nodig. Klopt, maar die zin was al een goede overgang. Marcus, ik vind jouw beeld van de cirkel heel mooi. Dat is een goede zin om alles rond te maken, toch? Ja, dat past. Zal ik kort samenvatten wat we vandaag besproken hebben? Graag vat het rustig samen voor onze luisteraars. Oké, hier komt mijn samenvatting. We hebben een dag van een gezin gevolgd. Eerst begonnen we in de ochtend. Daar spraken we over wekkers, koffie, thee en kleine dagplannen. We zagen dat kleine rituelen zoals samen ontbijten structuur geven. Daarna praten we over de late ochtend en taken. Wij noemden weekplannen, apps en veel humor bij het schoonmaken. Belangrijk waren communicatie, eerlijke verdeling en flexibele pauzes. Daarna kwam het hoofdstuk over gesprekken, conflicten en lachen. We gaven tips, vragen stellen, ademen, humor gebruiken en een pauze nemen. Onze voorbeelden met koptelefoons, afstandsbediening en rijst zonder water lieten zien hoe fouten verhalen worden. In het vierde deel luisterden we naar stilte. We beschreven stille middagen, klankschalen, notitieboekjes en digitale pauzes. Die rust geeft energie en ruimte voor gedachten. Ten slotte kwamen we bij de avond. Daar vertelden we over vaste menus, kaarslicht, korte spelletjes, wandelingen en een dankbaarheidsdagboek. Een rode magneet als reset herinnerde ons dat opnieuw beginnen altijd kan. Door de hele dag liep één rode draad. Familie betekent beweging en houvast. Kleine rituelen, eerlijke woorden, humor en bewuste stilte bouwen samen een warm thuis. Dank je, Marcus. Dat was duidelijk en makkelijk te begrijpen. Ik denk dat onze luisteraars nu een rond beeld hebben. Ik hoop het. Ik vond het gesprek met jou erg leuk. Ik ook. Het was fijn om jouw optimistische blik als huisgenoot te horen. En ik heb veel geleerd van jouw ervaring als goede luisteraar en moeder. Ik ga jouw klankschaal echt proberen. Doe dat. Misschien schrijven sommige luisteraars ons welke rustsignalen zij thuis gebruiken. Dat zou ik spannend vinden. Schrijf ons gerust wat jou het meest hielp of wat je in jouw dagelijks leven wilt veranderen. We kijken uit naar elk bericht. Nu is het tijd om onze luisteraars een goede nacht of een goede dag te wensen, afhankelijk van wanneer ze luisteren. Klopt. Dus lieve mensen,
Bedankt dat je erbij was. Neem vandaag een klein moment van rust, misschien direct na deze aflevering. Of lach hard om een mini-missertje. Beide doet goed. Wij nemen afscheid voor vandaag. Ik zeg, blijf nieuwsgierig, blijf vriendelijk en tot de volgende aflevering. Ook van mij een hartelijk dankjewel. Het was echt prettig om met Marcus over het dagelijks leven te kletsen. We hopen dat je ontspannen kon luisteren en een paar nieuwe woorden hebt meegenomen. Luister ook de volgende keer weer graag mee. Zorg goed voor jezelf en heb een mooie dag of een rustige nacht. Dag en tot gauw. Dag!